Zo, we gaan zo examen doen. Ja. Het is een helemaal nieuwe route wat we gaan vandaag rijden. Het begin van de examen is wel een normaal, maar daarna komt echt een nieuwe route. Er komt heel veel 60 wegen en gelijkwaardig kruispunt aan de route. Oké. Okay. Oké, klaar om te rijden? Yep. Yes, let's go. Ja, wij gaan zo daaruit, ja. Wij gaan uit het parkeerplaats en daarna gaan we rechtsaf richting de verkeerslichten. Dus wij gaan zo op verkeerslicht rechtsaf alsjeblieft. Yep. Voor richting aangeven of ja. Niet? Ja, dat is goed. Dus daarvoor richting aangeven, want hij gaat rechtsaf. Ja. En hier, je mag het uitdoen en daarna weer aandoen. Dus ja. Ja, het moment dat ik deed, had ik het door. Hm? Het moment dat ik deed, had ik het al door dat ik het probeer. Maar grote fout? Nee, is geen grote fout. Je gaat nooit zakken op zo'n kleine iets. Ja. Maar als je te vaak de richtingaanwijzer vergeet, ja, dan wordt het. Ja.
gaan op verkeerslicht rechtsaf. Verwacht altijd onverwachte. Ja. Afstand is 15, dus geen 25.
zij probeert nu ongeveer 25 afstand te bewaren. En je snelheid is 30, snap je? En nu probeer je wel, je rijdt 50 en je hebt 15. Dus probeer altijd wel afstand te bewaren door middel van je snelheid te gebruiken. Net, ik bedoel dat je heel erg close bent, ja? Net. Net bedoel ik dat je heel erg, nu ben je heel erg close. En op verkeerslicht was je heel erg ver, dat bedoel ik. Op verkeers, rotonde links of derde afslag. Dus daar op het verkeerslicht stond hij eigenlijk ver, rustig te naderen. En hier stond hij wel dichtbij.
eens even alsjeblieft.
weg zo vaak ik hem wel voor moet uitlaten. Ja, dat is een gelijkwaardig pas en een gelijkwaardig kruis. Zij had wel vorm, maar het gaat heel lang duren totdat hij komt. Ja. Want hij komt zelf uit een uitrit en daarna gaat hij draaien. Dan heeft hij tijd nodig. Ja. Dus wachten was geen fout en doorrijden. En volgens mij, dus als ik zou ook doorrijden. Ja. Ja, toch? Ja. Wist je nou dat CBR daar is? Ja, goed zo.